Wat leuke shows naar deze bijzondere aflevering van de Frieske Vlogger podcast. Ik neem je even mee naar de Open Agency Night die we hier onlangs zien bij ons bedrijf Agoeie. Daar hebben we een paar bijzondere gasten voor uitnodigen. Onder andere deputaire Eke Volkerts, practor van Verda Liesbeth Jongbloed en muzikant Griem Tosk. Oftewel Hille Hiddema. Ik wens jullie een soort plezier bij deze bijzondere podcast. Hebben we een beetje prik op boksen of nee? Hebben we een beetje prik? Woe! Een beetje... Ja, kan we het jaren? Hallo? Hallo? Test. Test. Hallo? Agoeie? Wie spreekt hier Nederlands? Wie spreekt er Fries? Wie verstaat er Fries? Wie verstaat Nederlands? Wie verstaat Engels? Wie verstaat er geen Fries en geen Nederlands? You are the guy, the only one. Also him. Okay. So that makes two people. Nice. We are going to record a live podcast with this guy over here. You probably all know him. He's called Hille Hiddema. Boom. Yes. He's a famous musician from Friesland. He makes really nice music, which we could say, yes, really authentic. Authentic Frisian music. Thank you. Folk music. He is going to play after the show, after this podcast show, he's also going to play his biggest hits. Which features de beste ijzervlechter. Ja, zeker. Ja, die ken je al hier wel natuurlijk. Ja, zeker. And he is writing a song for our campaign, which is called Vrijwilligers maakt het mogelijk. A new campaign from our company Agoeie. And thank you for all coming to this show. And yeah, I think we're going to talk a bit in Frisian also. So some people won't understand it. And that's sad. That's really sad. But it's just going to happen anyway. Als het naar het hier maar gewoon vertalen dan, denk ik. Naar het hier vertalen we het. Afterwards, we're going to translate the whole show, which is Jolan going to do. He's going to drink another 5 Berenburg and then he can translate the whole show. Yeah, Berenburg, the more you drink, the more you will become Frisian. Very nice. We're going to start the show. I will hand you this microphone. Bram. Bram is the technician. Applause for Bram. Yeah. Of course, Bram. He is making this podcast possible. He's also a possible maker. Very great. Yes. Without Bram, we wouldn't be here today. Yeah. We're going to start. I will hand you this microphone. Here he comes. Hier zie ik het ding op als we iets willen weten of zo. Ja. Hello. If you have any questions for Hille, just raise your hand. It is live. We're recording a live podcast, so everything is possible. Maybe Bram will hand you the microphone so you can ask the question. Hoe heette dat programma vroeger mij? Dat college tour? College tour. Welkom. Stel maar een vraag. Ik ben even Twan Huis. Ja. Maar bist u, hoe heet hij? Holleder? De Friese Willem Holleder gaan we hier. Nee, dat maar net. De neus noemen ze mij wel. Ja, de neus, ja. We gaan even verder in het Friesk. Dus voor iedereen die geen Fries versteekt. En dan kun je even een berenbrood drinken, denk ik. Hè? Hille, wat leuk als je best. Ja, leuk dat je wijs op mij. Ja, wat ik begreep maar, is... Du bent een docent Engels, Klopt. maar du jongst in het Friesk. Ja. Ben het net 2 dingen die contrasterend binnen? Ja, maar als de volle van hetzelfde doet, wordt het misschien ook een beetje saai. Hè? Dus ik denk, als dan ik nog Fries docent zou wijzen, dan dat hier voor mij net hoeden. Dus ik vind het wel lekker dat ik gewoon in het Fries jong. Ga ik gewoon mijn eigen ding in het Fries. Like jou ook les in het Engels.
Ja. En Fries en Engels had ik wel vol mijn andere oorien natuurlijk. Hè. Oud-Engels liep het wel wat op het Fries. Dus, Ja, wat voor woorden binnen dan dit hetzelfde binnen? Cheese. Cheese? Cheese. Cheese? Butter. Hoe? Boeter. Oh, ik stem mother. Ik denk, hey, dat is dan mem? Nee. Nee, dus ja, dat Oké. ja. Zij dat ik wat zien leerlingen dan? Zo van, hey, ik jou nu eigenlijk Engels, maar stiekem is ik een beetje Fries. Ja, nee, dat ben ik net, nee. Zo bij de band weet ik net volle hoe dat ik muziek meidje. Nee? Nee. Dat zei ze net in de klasse? Nee, nou, ik heb wel eens dat ding dat ik op... ik hier toevallig... hier doe ik een versje af en toe op TikTok... met Frieske ondertitelingen bij. En dan wie er een leerling die... denkt van, ga ik even een mooi noemer erop zetten. En is er een leerling die zegt... meneer, hebben we morgen uitval? Dat vreegt ze dan op TikTok. Ik zeg... Net wat. Oh, die vreeg gewoon onder die video die ze Ja, maken van... zo, Hey meneer, meneer, hebben we hebben- morgen wel les? Ja, hebben we morgen wel les. Dus, Nee, joh. ja, ik zei... dus ik zit nou ik van... Als me vragen wil stellen, net via TikTok. Of wat dan ook. Oké, maar ze weten dus wat is het op TikTok zist. Helaas wel, ja. Oh, helaas, wat dan? Ben je een fan? Of, Ja, nee, dat maakt het is in Wolvengeer, het is een verstellingwerf. Dus het Fries is daar net, praten ze het dan in? net zijn soort, nee. Nee. Hey, op welk moment kwam ze nou op het idee van... Oké, ik ben dan misschien wel docent Engels, maar ik wil graag Fries jongen. Ja, dus toen in de coronatijd, toen wie een maat van mij, die Dirk Lennart, gitarist van Vangrail. En die zie je toen zonder werk, want er wie geen optredens meer. En toen hij had het idee van, nou, dan maak ik even wat oors. Dus hij ging zich wat op mixen en produceren. En ze dan toch wel die. En ik wie toen op dat moment voor de grap begon met het schrijven van noemers in het Fries. Ik speel altijd al gitaar, maar op een gegeven moment dacht ik van, nou, ik laat eens een keer noemen, meisje. En toen zei ik van, nou, ik kan wel een proefkonijn wezen. Dus toen hebben we een noemer opnam en dat was hartstikke leuk. Dat was een soort murder ballad. Gewoon een maat van mij die zien... Murder ballad? Ja, murder ballad. Is dat vanuit de Amerikaanse volk? Hoi. Dus, Johnny Cash had ik zo'n noemer hoe dat is zijn vrouw vermoord. Oh, mooie thema's. Ja, heel mooie leuk. thema's. En, Snap je dat die in de squalband net weer belogen wordt? ja, ja, precies. Maar dus hier ik zijn noemers kreun voor de grap. En uiteindelijk hier we 6 noemers. En toen leidde dat een hele tijd op een plank. En toen zei hij van, laten we het een keer op Spotify smeten. En zij is dat een beetje gaan rooien. En toen werd het een keer draaid op de omroep. En nou ben we hier. En nou zit je in Nou de zit ik podcast hier, van een Frieske vlogger. Ongelooflijk, Ja, hè? We hadden hier natuurlijk we hebben hier het thema. We have the theme this evening about regional language in marketing. Nou, dat rekkert dit natuurlijk ook wel wat in maar dan meer in de zin dat ik me afvraag gewoon van, hey, waarom of wat voor effect had het nou dat toen jongens bijvoorbeeld in het Fries verneemt dat ik een bepaald effect zo van, hey, ik bereik meestal oors of misschien bereik ik meer mensen of juist. Ja. Ik denk dat het misschien net meer mensen bereikt, maar de mensen die het bereikt sneller. Iets beter. Ja, dus, dat is mijn mentaal van die ik denk. Dus de eerste taal die is leest. Dus als dan in die taal scroost en jongst, het viel meteen volle authentieker. Dat spreek ik wel van mezelf. En ik denk dat het dan bij sommige mensen niks sneller binnenkomt. Omdat ze gewoon bepaalde thema's die de jongst in het Fries scoren en dat kist in het Nederlands net uitlezen. Dat haast misschien niet in Wurdenvaart of zo. Dus dat is dan wel mooi. Ja. En vies echt dan een verrikking, dat is dat zij in het Fries dwangkest, dat echt van die Frieske ding dwangkest. Hoe bedoel je? Nou, verrikking, dat is was deze kerst aan de ene kant, wat ik tenminste zelf altijd wil vinden, is dat verschillende talen, dus ik een soort van, kijk met biodiversiteit en bioverskaat. Ja. Hoe meer als om je wat hast, hè, dat jouwt een mooie giet, hè, diversiteit is, jouwt wat meer onbelangrijk mooie giet. En zij kerst qua taal natuurlijk action. Is dan ook een soort van idee, dat soort things van, goh, ik vind het een verrikking om het ook in het Fries te doen, omdat ik aan deze taal misschien ook een soort van, of levend hoor, of wat dan ook maar. Nou, dat is net per se de motivatie erachter of zo. Daar ben ik net zo mee bezig. Het is gewoon meer dat het viel gewoon de enige logische keuze. Ik wel eens dat ik dan een noemer in het Nederlands, bijvoorbeeld als dan een cover dost, maar dat viel dan ik al raar. Als ik nou bijvoorbeeld met die in het Nederlands zou praten, zodat ik al van, hey Eduard, hoe gaat het? En dat zou meteen heel vreemd vielen. Ja. En dus het is meer het gevoel wat erbij leidt.
Want toen had ze echt wel duidelijk iets met Engels. Had ze wel Engelse versjes kreun dan bijvoorbeeld jeder als eerder Engels kreunst en daarna bijvoorbeeld in het Fries of? Nee. Dus eigenlijk werd hetzelfde verhaal. Dat ik haalde wel eens proberen en dan is van dan ben ik al bezig en dan denk ik van het klinkt net, het viel net, het viel wat makker. En dat is gewoon een persoonlijke keuze, want sommigen door het en dan komt het heel authentiek oer en dan is het authentiek. Maar als ik het door dan, ik weet niet, ik voel me net zo comfortabel bij. Want ik verneem om jezelf, ik draai het eigenlijk telkens om. Ik zei thuis van, doe best eigenlijk docent Engels, maar doe jongs Friesk. Ja. Maar eigenlijk mag ik het juist omdraaien van, doe jongs Friesk, maar waarom best dan net docent Friesk? Ja, dat hier kent. Nou, waar wit, dat ik me altijd nog een keer laat omsquallen. En dan ook nog Fries, maar ik vind het eerst wel best. Dat ik ga mijn Frieske muziek en mijn Engelse les. Dus die variatie is wel lekker. En hast je ook ervaring mee dat is bijvoorbeeld zelf wel eens benaderd best misschien door reclame, ik noem maar iets, hè, in het Fries en dat die op een oren manier ook omspreekt of dat net? Nou, ik ken wel vanuit een orenpositie ken ik het wel. Ik ga een tijdje in de sales zitten. En, in de wat? In de sales. Sales? Ja. En dan ga ik wel, dan moesten we langs het dwarren. Verkeer. Ja, precies, ja. En dan moesten we langs het dwarren. En dan begon ik altijd in het Fries. En meestal af van die rottige verkeerders. Maar als ze zeggen, goeiedag, dan wist je van, hey. En dan weten ze meteen al van, dit is wel oké. Oh. Oorsom, voor reclames in het Fries. Het is wel vaak gewoon een ijsbreker. Ja, maar goed naar skeren. Dus doe ik eerst als verkeer. Wat verkocht is dan? Nou, dat is een goede doel. Oké. Het is echt een kutbaan. Het is echt verschrikkelijk, maar goed. Maar er is wel in tactiekjes in de zin van, als ik in het Fries begin, dan... Ik merk gewoon als gewoon eigenlijk meer die zelf bent. Dus gewoon in het Fries, dat het gewoon, dat veel vertrouwen. En meestal, dan ik zoiets van, dit... Ja, dus zei het wel iets heel moois. Nou, dus even, als die zelfs best. Ja. Dus zei het echt van, als ik Fries praat, dan ben ik eigenlijk meer mezelf dan wanneer ik een oortaal praat? Ja, ik denk dat in ieder geval de meest... ik denk het wel, ja. Nou, mooi om te horen. Ben er nog vragen misschien? Hè? Het is een live podcast, hè? Dus ik kan niet met die praten. Are there some questions? Peter, die shot heel erg... Any questions? Jolan? Ja, doe je even some questions? Ja, zeker. Nou, de microfoon er even bij en dan nou. Waar kwam de inspiratie vandaan voor het nummer De Beste IJzervlechter van het land? Goeie vraag. Good question, Jolan. Thanks. Geen probleem, maar wie heb ik dit nu gewoon? Mijn heid is een ijzervlechter. En die had een ijzervlechtersbedrijf. En ik hier toen haast van die oude westernfilms, maar van die cowboy shooter. Ik onderbreek die heel kwart even. Ja? Kerst u überhaupt een uitlezen onder de meesten die misschien nooit van het woord ijzervlechter het wat het überhaupt is? Wat is een ijzervlechter? De haast vooruit het beton wordt zwarten in voor gebouwen. Wordt er een fundering in lijn zodat het beton beter bloot. Dat het net breekt. Dus de stielfundering van het beton erin gaat. Dus dat is het ijzervlechter, dus heel zwier werk. En toen hier een keer een noemendijlskreun en dat weer een beetje oer een oude knar. En dat is de snelste ijzervlechter en die wordt er al een jonge hoen uitdagen. En krijg dus een beetje van die cowboyfilms. Hè? Dus er wordt een face-off en dan gaan ze wat het snelste is. En dus eigenlijk inspiratie weer een beetje, en dat het uit de familie waar je komt en van die oude cowboyfilms. Dat weer een beetje de... Dus doe combineert daar een soort van, nou misschien het western, wat misschien dan meer weer een soort van uit Amerika misschien een beetje wij komt. Hè? Ja. Nou, folk is ook wel een beetje natuurlijk wel een Amerikaanse folkartiest natuurlijk. Dat combineert dan nog een soort van, een soort van Friesk-achtig thema wat misschien daar wel in past. Ja, zo wat, ja. Ja. Maar overal werk, inspiratie waar je kan halen, dat gebruik ik wel. Ja. Want ik best zelfs net een ijzervlechter. Ik had wel die. Oh ja? Ik ben net heel goed, maar... Doe je zelf net zo snel? En ik ben zeker net de snelste ijzervlechter. Nee, absoluut net. Maar het is wel... je houdt die wel een extra waardering voor het werk.
Want toen zei ze van, mijn heid wie is een vlechter is misschien een soort van ouder dan die familie of die heid of... Ja, want ik woon in een familie, ja. Het is gewoon een mooi bedrijf en ik dacht van, ik denk in de moederskruwen. En toen hiek het bij de kriesborrel, dan neem ik de gitaar volgens mij en uw Beppe die is dan... de kriesborrel? Welke kriesborrel? Van uw familie. Oh, oké. Gewoon met de hele familie binnenwandelen en mijn paken, dus eigenlijk de stiefkant van de familie. Ja. Mijn stiefpaken die had het bedrijf begonnen en toen hiek het noemen ze spelen. En is Beppe helemaal in trainen. Och, zag geweldig. En mijn omke zei van, dit nummer matten we opnemen. Dus, en toen ben ik bij hem kwam om een clip te maken natuurlijk. Ja. Dus... ja, een mooi clip maken. Ja. Wat zijn de reacties op het nummer? Wat zijn de meesten? Ja, wel goed. Ja, de meesten vonden de clip ook heel leuk. Ik denk dat ik heel goed slag is qua hoe het er... dat verhaal van het western en zo, dat het al wel heel duidelijk weer. En mooi plakje in de Frieske top 100 en mij kreeg en ik. Dus ik denk dat het wel een goed teken is van dat het meesten wel mooi noemen. Van, ja. Ben er nog meer vragen? Hille Hiddema. Bart had een vraag. Ik ga een constatering. Een constatering? Nou, oké. Ja. Is het dan een vriend? Dus een leraar Engels. Zoals Friese muziek. Maar ja, die zei dan krijg dat het combineert. Toch? De Engelse, Amerikaanse invloeden. Ja, zo stik. Vullen bij Friese inhoud. Ja. Sure. Had het die. Ja. Had ik ze pakken, joh. Shit. Ja. Dan valt ze door de koer. Ja, shit. Nou ja, dan toch wel. En wat voor nieuwe muziek zit er om te komen van die? Morgen komt er toevallig een nieuwe nummer uit. Dat heet het laatste rondje. En dat zit net heel veel jibgang in. Dat gaat gewoon over mensen die te volle soepen en dat roderen. Oh. Dus Okay. het is gewoon een beetje een rock-achtig nummer. Maar het is wel lekker spelen je op iPop. Dus ik denk dat het wel... Die spelen we dat nummer ik. Dus dat een mooie... iPop meestal het grootste Frieske festival. Ja, het is natuurlijk het grootste Friesk-talige festival ter wereld. Zo nemen ze het, ja. Zo nemen ze het, Ja. In Nijland, hier in Friesland, daar spelen ze dus echt. Ja, zeker. Mijn band. Dus dan geven we dat nummer ik dwaan. En dan... dat wordt vast heel mooi. En... je hebt een campagne. Waar ik noemen voor Skreun, hoe vrijwilligers. Ja. En dus daar ben ik mij dwaan. En ik denk dat dat ik wel heel mooi wordt. Ja, en meestal hebben we het mooiste net verteld, maar of ik het al los zijn. Dan weet ik het. Wat, heel leuk dat je daar een stukje spelen. Ja, zeker. Ja, dus we kregen nog even, je kan aan het even luisteren naar de prachtige klank van Hille Hiddema. Wat geeft de jongen voor u spelen? Wat voor nummers hast op het repertoire? Denk ik, dan in meesten die de volle soepen of horen meesten dit de DFI? Alle kanten van het leven, alle facetten. Nou ja, even de Ierse vlechter, het houten bandje. Ik denk dat nummer wat ik van je was kunnen, dat maakt dan ik maar even dwaan. Ja, heel benieuwd, ja. Ja. Dus van alles wat. Leuk man, zullen we er dan maar beginnen? Want dan... Lijkt me een goed idee. Ja? Ja. Nou, Tieren, dank voor het beteer. Ja, doe bedankt. En dan, we beginnen dadelijk een ietsje. Best, komt goed. Dank u wel. Ja. Hallo. Good evening. Goeie Oh ja. Buonanotte. Buonasera. Goekwel. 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 Goeie Wat nog meer? Goedenavond. Buongiorno. Nee, dat is een Nee. goeiedag, hè? Welke taal wordt hier Bonsoir. gesproken? Wie spreekt hier Nederlands? Waar spreekt Friesk? Ja. Wie spreekt er Engels? Maar wat is jullie taal? Wat voor taal spreken jullie? Wacht even. Welke taal spreek jij? We speak Bulgarian and English. Bulgarian and English. So you're from Bulgaria, I think. Yeah. Okay, yeah. Okay. Well, hey. Wow. And where are you from? Leeuwarden. Of ja, ik heb misschien niet goed naar de vingers gekeken. Wie spreekt er hier nou eigenlijk? Wie verstaat er? Ja, Engels verstaan we allemaal wel. Hè? Hoe stel je deze vraag eigenlijk? Ja, wie spreekt er geen Nederlands of Fries? Okay. Well, especially for you, I'm going to start a bit in English because I think everybody
can understand English. Yes? That's very great. We're going to record a live podcast. Thank you, Hille. We're going to record a podcast with Liesbeth Youngblood. Or, as I would like to say, Liesbeth Youngblood. But do you know Youngblood, the artist? Yes, of course. Yeah, of course. Yeah. If you're called Youngblood, you know Youngblood. Liesbeth Youngblood, I'm going to say Youngblood, is a practor at Virda. Do you know Virda? It's the school. She's a practor. Any students from Virda here? Yeah! Oh, woo! yeah, also. Oh, look. Cool. Or somebody who ever has been to Virda. Kind of. I was kind of at Virda. Yeah, like Friesland. I used to be at the Friesland College. Friese Poort, Friesland College. But tonight, welcome at Aguye Agency, Campagnes en Creatie. I'm Eduard Rekker. That is my business partner. Business partner. Good evening. Yes, join, please. Take a seat. Bart is my business partner. We run this agency for like 11 years. We used to have another name, which I'm not going to say, but for now, this last year, we changed it to Aguye, which is a Frisian name because we are very fond of our own language, which is called Frisian. Well, you probably know it. Yeah, have you heard it? You're from Bulgaria. Did you know about Frisian when you first came here? Actually, yes. Sorry, yeah? Yeah, we knew about it because we were gonna study in Friesland, so we knew that it's a different language than Dutch. Do you then already know some words in Frisian? No, I don't. No. Not at all. Aguye, Aguye. When you see somebody on the street here in Friesland, just say Aguye. And yeah, people will maybe say it back. I hope. Okay, this is yeah. You can say Aguye at street. Yeah, in the street. Yeah. Okay, we're going to have a live podcast right now. If you have any questions, maybe right now. Is anybody having any questions right now? Hey, don't speak over there, eh? Shh. Okay. If you have some questions during our conversation, I think we're going to do a bit in English, but maybe also a bit in Frisian. Whatever. Whatever. Yeah. Yeah, you I'm do. fine with any Oh. language. Bulgarian, maybe. Yeah, we can try it. Yeah, I don't know. I can do Frisian, Dutch, English, French, Spanish, Swedish, or German. So, but no, I'm sorry, no Bulgarian. Wow. Oh, that's already a small applause already for only just saying it, you know? 10 We words. don't huh? have any proof yet, eh? Okay, that's great. We're going to start. I'm going to give this microphone to Bram. If somebody has a question, please take the microphone and ask the question if you're permitted, eh? Not already begin to speak. He's a docent. He knows about that, eh? How it works. Here. In de stoel. Good evening, Liesbeth Ja, goeie jongen. Youngblood. Goeie jongen. Aguye. Ja, ha goeie. How do you greet people normally? Hoi. Hoi? I say hoi all the time. I know you probably heard about that. You know, when you meet people, you say hoi. And when you leave, you say hoi as well. Yeah. So, but we do have a large vocabulary in Frisian too, other than hoi. Other than hoi, we can say Yeah. a lot of other things. Yeah. Yeah, okay, great. You work at Virda, because I was a couple of weeks ago, I was at your, how do you say it, installment? Yeah, kind of a ceremony to celebrate that I'm a proctor, which means that we do practice-based research and we try to discover how we can improve education and see how we can include Frisian and multilingualism more in the education. So we're going to research the business market, see what they need, which proficiencies are needed from students when they want to enter the regional labor market. And why is that so important to research that? Because you're
Practor Frisian, so it is really about the Frisian language. Yeah, Frisian and multilingualism. Oh yeah. Yes, sorry, both. yeah. Yeah, sorry. Yeah. All multilingualism. All languages. No, actually, Friesland used to be kind of bilingual. People would speak either Frisian or Dutch or both. And nowadays, you see that more and more people they speak different languages. They have different home languages. So I think it's important that we, look into how we can, include those languages into education as well. Because is it really necessary then? Because you can also say like, well, we speak Dutch everywhere, and then okay. Yeah, well, actually, for now we're focusing on the education which is called like Bennenopvang en onderwijs, so childcare and education. And if people become if they work at daycare or if they work in education, there are lots of students or children who do not speak Dutch or Frisian at home. And so you need to know how you can approach those children, how a language is developed in a child, and what you can do to help them and stimulate them to develop. Oh, yeah. Good evening. Take a seat. Because the reason I've asked you to join us this evening, because we have like a theme which is like a regional language in marketing. Of course, we are an agency. Yeah. So, and you're a researcher. So I think because I saw some of your researches, do you have like any idea about what does it mean if like people get approached in their own Language. minor language or language? Yeah. Well, I think we were talking about that earlier. I think you can become a better salesperson if you speak Frisian. So if you want to sell a car and you hear that the person who wants to buy the car is Frisian speaking and you approach them in Frisian, there will be more trust. So you will have better sales outcomes. So that's like the first thing. Like it's a kind of a trust. It's really a lot of trust. It's I think your mother tongue is the language of your heart, and if somebody speaks the mother tongue to you, then you will feel more comfortable. You feel more you will rely on that person much better. And it's the same in education. If you give room to mother tongues in education, students will feel more comfortable and they will have better learning outcomes as well. Yeah. And I saw you also did some research. You did research. There was with the band called the Hoenekop. Yes, I did. Which is a very famous local band. It's called, we can translate it, of course, in English, the Doghead. Yeah. The Hoenekop, it's called. And you did research on their use on social media. Yeah, that's right. Yes, I did a PhD in Frisian on social media, and I wanted to discover how actually what social media does to the vitality of minority languages. And so I also looked into the Hoenekop and how they used Frisian in their songs, on stage, but also on social media. Yeah. And what then can you tell about that? How they approach because how do they? Maybe we can learn from them, to inspire also people to use their own regional language, maybe, or their own language to maybe use that. What did they especially then use to get to their doelgroep, to their to their target market? Yeah. Well, I think it was really interesting because they really constructed their Waard-Friesk identity. So they Woerden Frisian is what's called. It's in the eastern part of Friesland. It's region which is called the Waarden. And so they really constructed that identity from that place. So they would use, for example, also on social media, they would use Satria. But
they would also in their songs sometimes they would use the dialect from the Westereen, so that's even smaller, even more local. But then on the other hand, they I don't know if it is still actual, but they published a song in Dutch, and then in their social media messages, they said, "Yeah, people are only sung in Dutch for once in a lifetime," you know. And I think that had really to do with it would not be, they wouldn't be trustworthy if they would continue in Dutch. On the other hand, they wanted to get a bigger audience, so they did a song in Dutch. But they recently did like a song in also in English. We come from Friesland with also maybe targeting a bigger audience. Yeah. But still not how do you say it? But still using their they would use wooden Frisian wooden identity. Frisian identity. It's the same with the Harakieten. I mean that song, you know, like it's their lyrics are hilarious, and only when I got interested in a band because I was looking at differences between wood Frisian and clay Frisian. So, and then I thought, okay, let's search on Saturday, so on Saturday or Snøen, and see what differences would come up. And so, and then I got interested in the band, and I went to see them several, optredens, concerts, shows, you know, shows, and they had a theater show as well. Yeah. Which is also really interesting because he talks about that he was actually born in Groningen, but then he moved to Friesland, and but he still felt like a dog in a horse shed, you know. But he plays with it all the time. Yeah. So you did actually a lot of research. We met several times, but I also met him once, and we had a walk with his dog through the forest of Leeuwarden, you know. So just to get him, to get into his head, kind of. Yeah. Okay, great to hear. And of course, I'm looking a bit for inspiration because we're working in marketing. Mm-hmm. We're using also. Sorry to interrupt. No, but no problem. I remember one time, you know, Sinterklaas, you know, and there are lots of people, they have difficulty to read and write in Frisian, although they speak it all the time. So then he was posting his message in Dutch. Like, you know, for all the little lollyfretters, okay, that's not Dutch, or not English. So the lollipop eaters. Well, if you want to buy presents for them and you want them to come in time, then you have to order before the 2nd of December or something. And that he posted in Dutch, and then he said, "Yeah, well, of course, it is handel, hey?" Dus, It's trade. So it's business, So I need to make sure that everyone understands. So you know. Yeah. But then it kind of, if you look at that example, it's more like a, how do you say it, like a lenient way of using the language. Absolutely. Sometimes leaning to some Dutch things, but then also again maybe back to your roots with Satri, which is really wood Frisian. Yeah. And then maybe because if you look at Aguia, of course. Yeah. Yeah, we're also making use of the Frisian identity to give our company maybe more traction. And I think you know, in contrast to everything becoming more global, there's also this withdrawal to everything that's local. And it's very, of course I did not research this, but I think it's very probable that you come across more trustworthy because you use the Frisian language. Yeah. And maybe in a world that's, because that's what I think, like in a world that's getting more global. Yeah. Like a small language is getting more like more valuable. Yes, it is. Yeah.
I'm also, of course, I don't know if you know it, but I'm also running the Frieske Vlogger. Of Yes, course, I know. yeah. Which also I did deliberately in Frisian because I am, of course, Frisian, but also because you already stand out if you are doing it in another language. Absolutely. I think it counts for everything. I mean, also, if you want to buy or if you want to write a children's book, do it in Frisian. Because, I mean, the market is, well, there are not so many people who do. Well, Yeah, and it's the same for if you want to stand out in the big crowds on YouTube. Yeah, do it in Frisian. or in Bulgarian. It is a question. Een vraag. Yes, I have a question. Okay, Marcel van Kammen. Ja, he's from the Westereen. Westereen. De Ja, want we hadden toen de klompentrain. Friese taal, Ja. maar waarom dan vervolgens het hele verhaal in het Engels? Adobe is de baas. Oh, ik ben Ja. de baas. Oh, dat voel ik leuk om even een keer wat Fries te praten, maar dan in het Engels. Vind je het vervelend? Of, Nee, ik vreeg het niet wel aan. Oké, is het een goed antwoord voor die? Of, oh, ik zie een handje, gaat zo wat op een del. Ik Hij weet is het net, een beetje teleurgesteld, denk ik. Ja, ik denk Ja. het ook. Best teleurgesteld, Marcel? Are you disappointed? Ik vind het tweede helft mij in Fries. Tweede helft door in het Fries. Best. Now we're going to into Frisian because Marcel over there, the nature photographer Marcel van Kammen, asked us if we can do the second part in Frisian. Is it okay with you? Ja? Yeah. is anybody objecting, or maybe has a question now in English, so we can do the English part and then we go to the Frisian part? Any questions? Any questions? Any questions? Okay. No questions, I guess. Oké, we were clear. Ja, oké. Nou, dan geven we gewoon naar het Friesk. Dus ik kijk een NBC-beker, hè? Dus Oh, het is ja. ik net of ABC? Nee, NBC. NBC New York. Ja. Ja, Nou ja, wat is dat nog tjewurig, hè? NBC New York? Ja. Ik heb geen idee. Ik ga deze mok Nee. volgens mij, ik denk wel Vergees kregen bij de 15 jaar kringloop. kregen van een vriendin uit de journalistiek. Nou, wauw. Ja. En hij is nog steeds heel... Ze werken bij de NOS volgens mij. Oh? Ja. Oh, die vriendin. Nicky Kleuren Oh, niet zo. ja. Ik weet niet precies waar het is. Hè. Dat, Nee. het is, maar goed, dat is weer net een interessant verhaal. Maar nou, wat ik nog even nieuwsgierig vind om even te jaren van dat practoraat, mag ik het zo zeggen? Ja. Hoe lang duurt het dat eigenlijk? Nou ja, we hebben geld gekregen rond mei 2028. Dus mooi. steeds maar nog 3 hier. Oké. Ja. En wat hoeft ze dan daarmee in te bereiken in die 3 hier? Nou, ik hoop je dat er dan best een soort opleidingen binnen. Die werd het Frieske en ik meertalig iets een structureel plak krijgen het. Want is dat nou dan te min, dat is te weinig, zoals dat het Fries er net genoeg plak in krijgt bij die mbo-opleidingen? Nou, het is heel informeel wat het broekt wordt, denk ik. De formeel had het net zo volle plak. Uit zijn de keuzedelen, de kaardelen. Dus studenten kunnen wel kiezen voor een keuzedeel Friesk. Maar via de opleiding is het eigenlijk net integreren. En ik denk dat het heel mooi is als er, steeds maar op die manier dat het nodig is, ook in het beroep, dat er meer plak voor is. En tegelijk ook dat er meer ruimte is voor thuistalen. Dus dat mensen, bijvoorbeeld in opdrachten, dat ze een eigen taal broeken maaien. Of wat Bram, nee, hoe hieß het? Sorry. Wolbram, ja. Dat hij straks in afstuderen. En dat hij eventueel ook gewoon een filmpje in het Fries maatje maai. Omdat dat veel zit dichter bij zijn natuur, steeds maar. Maar dat nog net hoor, ik heb geen idee. Bram, Ik weet het ook net. Nee, maar dit Nederlands. Ja, Maar mijn, Oh ja? mijn docent is ik net Friesk. Dus, ja. en degene die het examinator werk doet, is, maar die is ik net Friesk. Nee, ja, dat is wel lastig dan. Ja. Ja. Wil je misschien betere kwaliteit leveren kist als het in het Fries wel meest? Oh, dat kan ik maar zeker niet zeggen. Ja, ik denk het wel, ja. Ja. Maar ja, dat is... Ja. Flauw, sorry, een beetje flauw. Nee, maar dus, maar ik als het in bennenopvang werkest of in een zwaar, ja, hoe mooi is het dan dat het net alleen een steeds maar het Fries meeneemt, was het misschien vanuit huis mij kregen haast, maar dat ik leert haast hoe het een betere professional werk is in het Fries. Want wat ik gewoon nieuwsgierig vind, is aan de ene kant ben we heel grutsk op, nou, de meeste ben echt wel grutsk van, ik ben Fries en die identiteit en ik de taal. Ja. Maar wat toch vaak just inderdaad is,
Ik had het zelfs vroeger ook wel hoor, dan kreeg ze het wel op squallen. Maar als het dan op scrollen komt, dan zeggen heel veel mensen... ik scroll gewoon saai. Hè, dan mensen ja, ik typ het maar gewoon zo. Ik denk dat het scrollen weer een maat. En dan zeggen we, ja, maar dat klopt heel net. Wat maakt dat nooit? En dat mensen toch wat... Dan gauw wat binnen. Ja, sorry, voor de mensen die het verstehen, het shirt misschien wat vreemd. Ik trek zich een gekke bek bij. Ja, sorry. Maar zo stel ik dit voor mensen. Dat ze dan echt zeggen van... we maken dat nooit, joh. Ja, dat u dakje, weet ik veel wat. Mensen snappen het wel toch? Ja, maar ja, eigenlijk wist... ik had er onderzoek naar het gebruiken van Friesk op sociale media. En het is natuurlijk zo dat het onderwijs in het Friesk is onnota nog net echt je van het West, zeg maar. Waar is het hoor? Ja, nou ja, wij, onze literacy, die verkrijgen wij ter op Nederlands. Op een heel soort meeske wol. En daardoor kunnen wij heel goed Nederlands schreeuwen en net zo goed Friesk. Ik maar gratis schuld nou ook afschoon en zei het leidt om de onderwijs. Ja, nou dat is wel zo. En dat net om jezelf, om jezelf leidt. Nee, het leidt net om die. Oh, nee. Want dat is toch... het leidt een keer net om me. Nee, het leidt net om die. Nee. Ik zal toen een keer zeggen, het leidt een keer net om me. Nee, maar hey, dus... met het Operaplan Friesk 2030 werd er vanzelfs heel hard werken om toch meer omdenken te krijgen van de Frieske taal en cultuur op Squalm. Maar ja, dat had wel tijd nodig. Maar wat ik vooral heel mooi vond toen ik met mijn onderzoek begon in 2013, zeg maar, wie nog helemaal niks bekend. En nou ja, in Wales wie onderzoek die naar het gebruik van Welsh op, maar daar is het onderwijs heel oors. Dus daar is een heel soort omteken van het Welsh. Dus we zijn heel benieuwd hoe dat gaat, hoe mooi het Friesk. En toen bleek eigenlijk dat gewoon 50% van alle jongeren die broekte Frieske op sociale media. Of eigenlijk 80% en 50% broekt het vaker van altijd. Nou, dat is echt wel een heel soort. Ja, want dus. Ik had echt wel het idee dat door de jaren heen... en dat er steeds meer omdenken is voor het Friesk. Hè? We beginnen natuurlijk zelf ook een marketingbureau in het Friesk. Ik denk dat het misschien... Nou, te signaleren weer misschien toch wel iets minder... dat het nou echt wel... Dat misschien een gevoel weer van... Hey, no ken het eigenlijk of zo. Ja, ik denk wel dat er meer... Nou, dat het Fries, dat emancipeert, dat hield ik meer, denk ik. En op een gegeven moment... toen tiener weer of jongvolwassenen dan... En dan zei ik, jij komt zeker uit Friesland. En dan skam ik me altijd van mijn accent. En het is wurg, denk ik van ik ben er gewoon piep trots op dat ik hierbij kom. En ja... Ja, want wat vroeger is inderdaad vaak wordt het meest zijn van mij. Ik bij die installment. Yes. Toen zei Thea Custer. Die zei volgens mij, ik had haar ouders, ik weet net, hij de mem of haar heid wie misschien Fries. Ja. Maar dat hij haar geen Fries leren woont. Ja. Want in de baan kan ze ben heel als men Nederlands praat. Ja, die economische kansen, daar gaan we het op een gegeven moment over. En dat ben nog steeds mensen die denken dat ze beter hun man in het Nederlands opvoeden kunnen, omdat ze dan hun economische kansen beter binnen. Dat is natuurlijk flauwekul, want sowieso als het meertalig opgroeit, dan dat is gewoon hartstikke goed voor die. Ja, maar dat doe je misschien 20 jaar lang. Ja, weet ik, wanneer is daar het onderzoek van bekend? Ja, ik denk vanaf 24 jaar ongeveer. Ja, dus het is helemaal geen nadeel. En dan is gewoon als meerdere talen opgroeien. Ja, man, vet. Hey. Man, ja, echt. Ja. Hier zit ik. Vlees geworden bewijs. Ja. Nou ja, maar er was wel heen de kisten als er meer talen leest. Er was wel, flexibeler van in je brein. Hè? En het is gewoon een cognitief voordeel. Dus ik minder gauw... Ik drink nog 0.0, dus dat is wel beter. En er was minder gauw dement, zeg maar, hè? Oh ja? Ja, 4 scheelt het leuk als meerdere talen actief gebruikt. Nou, dat is ook voor die vrouw. Bulgarian, English, what kind of language do you speak? Well, dementia 5 years later. Ja, super schön. Maar dan moesten ze ook aanwenden, hè? Ja. Telt het ik op? Want toen zei ze niet, welke taal spreekt ze? Als ik 100 ben ik nog net dement. Nee. Dementie zal die nooit te krijgen. Zal die nooit te pakken krijgen. Nee. Ja, maar zo actief broeken. Dus dat is het daarom, ik? Ja, tuurlijk. Ja, daarvoor. Puur daarvoor. Nee, maar ik vond het dus leuk dat ik ergens naar een tag ging, dat ik dan de taal van de meesten spreken kon. En dus ik ben pas op lettere leeftijd naar Zweden gegaan en toen kon ik binnen 2 maanden Zweeds. En
nou ja, dat is Of wel best dan echt... pas op letterleeftijd naar Zweden, omdat ze toen pas Zweeds koerst. Nou, omdat ik dacht, oh shit, ik ben straks dement, dus ik ga wat Zweeds leren. Ja, het Zweeds een betere invloed daarop. Ja, Ah, jättebra. soort betaal. Wat zei je? Nee, ik zei nee, jättebra, zei ik. Maar dat Jättebra? betekent jättebra, dat is steeds maar slang voor hartstikke goed, steeds maar. Oké, nou. Jättebra. Ja, nee, maar nou ja, ik wou dus naar Zweden te emigreren. Maar ja, toen uiteindelijk, toen miste ik Friesland al wel een beetje. Dus, 2 maanden is het al. Nee, ik hier werk in ecotourisme. En nou, er woont wel mensen die goed taal sprutsen. Dus nou ja, ik hoorde toen 6. Dus toen mocht ik komen. En toen had ik er zo'n leerd uiteindelijk, ja. En toen daarna ben ik nog een jaar hier de West. Nou ja, toen koek ik het nog beter, ja. Oh, super. Ja, jättekul, ja. Hoe? Jättekul. Ja, Jeetje, welke taal koest, dan kan je al werken. Misschien kunnen we nog even een keer... welke taal spreekt wel je? Nee, kijk, als ik in Parijs wennen, dus toen had ik Frans leerd, Paris. Ja, en ik kan in Seattle wennen. Kurt Cobain wilde helaas. Seattle, ja. Maar ja. Als je Amerikaans leert. Ja, American. Ja, Is het accent ik dan ik beter? Nee, maar in Seattle... Past die qua accent dan, hè? Nee, en in Seattle praat ik net heel zwier Amerikaans. Ja, best wel mooi Amerikaans, zeg maar. Nou ja, een beetje Duits en Spaans, ja. Oh. En Fries. C'est la vie, hè? Ja, hoi. Ja, ben er nog vragen? Are there any questions? Of het is dat duidelijk of ze het waren geen vragen te stellen. Ik weet het niet voorbij. Oh, ja, dan komt de microfoon. Ja, dan moest even wachten, Bart. Ja, dan komt die in de publiek. Eerst naar die in. Ik ga het wel in het Nederlands doen, want ik spreek dus geen Fries. Ik ben als enige als stadsje opgevoed, dus ik versta het vloeiend. Je mag ook wel Liewaarders praten. Ja, dat wordt hem ook niet. Nee. Maar ik ben wel benieuwd, want Fries is toch ook heel lang literair, zeg maar, een geschreven dode taal geweest. Dat is toch heel lang wel gesproken en niet geschreven. En dat is toch ook... Kijk, u heeft er onderzoek naar gedaan. Dat maakt toch ook dat er ook niet helemaal consensus is over wat wel of niet de juiste manier van schrijven is? Of is dat niet zo? Nou, er is een standaard stavering, zeg maar. Dus een standaard spelling voor het Fries. En ik weet niet meer wanneer die voor het laatste onpast is. Nou, er weer heel wat discussie over, zeg maar. Maar in principe, en dat is wel eigenlijk het geluk van het Fries, is er is ooit wel een standaard spelling kaam voor het Fries. En daardoor is het nou ook een erkende taal. Want zoals voor het Limburgs, die willen nou echt voor dezelfde erkenning als het Fries. Maar daar is iets van zo'n 8 verschillende dialecten. Dus dat is echt hartstikke ingewikkeld. Want stel de masters kwalboek maatje, dan moest er al 8 varianten hebben of zo. Of wat ga je daardoor aanpraten? Dus dat is echt een hele uitdaging voor het Limburgs bijvoorbeeld. Om daar nou stappen verder in te zetten. En dat hebben we als Friesland, maar het Fries hebben we daar wel geluk mee. Nou, leuk om te horen. Dan als laatste vraag voor mij in ieder geval. Ik ben ook wel benieuwd. Ik vind het best wel zonde dat ik niet Fries spreek en wel eigenlijk vloeiend versta. Dus, het is net let, hè? Dat kan je gewoon leren, hè? Hey. Ja, maar dat is een vraag. Hè? En als we het, hè? 5 jaar later, dementie. Hey. Wat is de makkelijkste manier om dat te leren? Want soms zie ik het wel echt als een gemiste kans. Nou, mijn man heeft bijvoorbeeld Zweeds leert terug heel veel naar de radio te luisteren. En we zeggen heel veel Wallander. En dan die we bijvoorbeeld gewoon de Zweedse taal. En dan die we de Zweedse ondertiteling eronder. Hè, voor slechthorenden. Dus nou ja, ik is natuurlijk... Ik denk, maar gewoon filmpjes van een Frieske vlaggetje in. Alles van de Frieske vlaggen binge. Ja, leuk, dankjewel. Ja, bij sommigen zet ik wel ondertiteling inderdaad. Net bij alle, hè, maar... Ja, maar dan versteest het wel. Maar eigenlijk als ik oefenen, hè. And practice makes perfect. Ja, dan moest de Frieske vlaggen nijpraten. Precies, dan nijpraten, ja. Geweldig. Ja, dan wist in Harkema op een backslide, of net? Dat is zo best kennen, dat weet ik net. Dat doe ik in de spraak, hoor. Bart, is er nog een vraag? Ja, Liesbeth, ik heb nog een vraag. Ja. Het probleem is tegenwoordig met minority-taal en het vertalen daarvan, bijvoorbeeld terug iets als AI. Mm-hmm. Dus voor de internationals, when you speak a minority language and you're, for example, in a meeting and you record the meeting and then you want to transcribe it, which you can do with AI.
but for the minority languages, that's a problem because AI doesn't understand the minority language. Yeah, is there any way to solve that problem? Nou, hoeveel hier wie Lien? Ja, inderdaad. Dat we, ik denk 4 wielien of zo, 6 wielien, dat we waren West binnen al langer. 2000 nog wat. Ja, dat we echt de spraakrobot. Hè? Van, hey, kunnen we een spraakrobot trainen met het Fries, zodat we, nou ja, kijk eens in Google Home, ze kennen van, hey Google, worst van meer 12 stukken bal opschreeuwen. Nou, ik nog maar iets, maar dat is dat in het Fries onderspreken. Ja. En er zijn wel verschillende initiatieven die aan de gang zijn om dus spraakherkenning voor het Fries mogelijk te maken. Hey, en daar is natuurlijk hier de Master Speech Technology. Ja. En ik weet dat provincies met een project aan de gang om spraakherkenning voor in de zorg te regelen. Want blijkbaar nemen huisdokters heel iets vaker de peteren met de patiënten op. En dan wordt er automatisch een samenvatting van maken. En dat was er dus ik van het Fries. Ja. Nou ja, zo ben wij toen ik ontzien was van... kist ik Fries-talige zorgrobots zou ontwikkelen. Maar ja, daar leid ik nou een geweldige kans voor studenten natuurlijk, hè? Om dat te ontwikkelen? Of om dat, Yes, ja, en om te helpen, om in te spreken. Want er zijn verschillende initiatieven. Hè? Wij waren toen met Mozilla Common Voice. Ja. En dan kies dus gewoon Friese teksten inspreken. En daarmee wordt dan een robot trained. Ja, of het is een virtuele robot natuurlijk. Om, large language model. Ja. Kent u dan dat initiatief van Humaner? Is dat bekend mij? Ja, Humaner ken ik, ja. Ja, want daar heb ik les wel mee. Wie werkt ergens en een vrouw die maakt er een broek van. Die nam het dan op in het Fries en die zet het best goed door in het Fries. En die ga ik maar die man bellen en die zei van... hij vertaalt ongeveer, ik zeg maar zeggen, 84-90% kan ik goed vertalen. En die hoort 10% dat... door dan meestal mijn afstand tot de arbeidsmarkt of zo. Ja. Die vullen dat een om of zo. Ja, want er is nou iets wat voor wetjouwing is dat ik alweer in. Dat open overheid of zo, dat al die raadsvergaderingen en van de stedenvergadering, dat moet ik ondertiteld worden. Nou, dat is best een hele uitdaging, want er wordt natuurlijk net alleen maar Fries gepraat in die vergaderingen, maar ook Nederlands en al je teruggekoren. Ja. En dus om ze daar zo goed mogelijk op te trainen, dat is nog best een uitdaging. Dus ik ben trouwens nog correct begonnen met datasammeling voor het stellingwerfs en Neder-Saxisch. Hè? Dus Martijn Wieling, zijn groep bij de rug, die is de monogong. Dus daar kun je eens goed Fries doen, dan gaan we dat maar weer even coveren in plaats van mijn oren ding te beginnen. Ja, nee, maar eigenlijk zoek ik zou wel willen dat er een competitie komt tussen het Grazes en het Friesk. Want wij weten uit ondervinding dat er best wat competitie is tussen die, de 2 regio's, maar ook de 2 talen. Dus als we nou alle Friezen oproepen van wij willen meer Friesk als Grazes. Was natuurlijk vaak zoals bij competities natuurlijk dat het niveau snel rap groeien kan, als er inderdaad een soort competitie ontstaat. Ja, bist je team Jenning de Bo of team Femke Kok? Ik? Ja. Vrees dat om mij? Nou ja. Maar dat Femke Kok natuurlijk. Ja, any given day. Ja. Ik zou zeggen, best team TikTok Tammo of team Frieske Vlogger? Ja, nou ja, Frieske Vlogger, hè? Ja, jongen. Echt. Ja, kan ik het ook accepteren. Ik hoop trouwens binnenkort ik nog een keer... hoe heet dat? Van der Peet? Johannes van der Peet heet er volgens mij... is hij nou echte naam? Oh ja? Ja, dat wist ik niet eens. Om die dan een keer in de podcast een keer... ja, hartstikke leuk. Hebben. Zo leuk ja, maar eigenlijk er was een challenge dan aanhing van spreek in voor die eigen taal, zodat er AI of spraaktechnologie komt. Want in principe AI is er wel een, dus er is wel als zo in Copilot of in ChatGPT, dan als dat daar het Fries in gooit, dan kunnen dat ook. Ja, dat doet ook qua type. Dat is best wel goed, ja. Ja, ik kan zo een mail type in Fries. Ja. Hier en daar. Ja. En zo is dan ik zei ze kinderen van, ik wil graag dat ze mijn mail in het Westereenders typst. Ik denk, du kerst wel een specifieke Westereender bot ommaatje. Als du gewoon telkens zei van, hey, bij snijn, maar du sneen dan.
En Ja. doe juist gewoon al die specifieke dingen doen, dan doet er Ja. ook gewoon natuurlijk. Hey. Ja, dan ben je gewoon een computer die is gewoon wat leren kerst. Ja. Ja. Of leren, net iets leren, dus zij is gewoon wat het maar. 1, 2, 3, Ja. die sneeën. Ja, ja. Dat kerst mij wel, ja, dat kerst mij wel mooi aan. Dat. Wat gebeurt er? Ze is fan van de hoenekop, denk ik. Ja, dat denk ik Ja. ook, ja. Nou, Tieren Tank. Want er vind ik geen vragen binnen of wat dan ook, maar dan succes Tieren Tank voor het peteer. Ja, nou, En een soort succes met die practoraat. dankjewel. Ja. Ja, leuk om hier te wezen. Ja, nou, Ja. leuk om dat is de wist. Ja. Ja, applaus, tuurlijk. Moest je zelfs weer nog tafvoegen? Of, Nou, ik dacht, wij hebben wel een heel soort off-topic praat, zeg maar. Ja, klopt. Maar ik zou die graag nog een keer uitnodigen willen voor de podcast. En dan kunnen we Ja. echt helemaal in het Fries kijken doen. En dan kunnen we nog echt wat inhoudelijker, denk ik, misschien erin gaan. Want wij zoest wat off-topic, zei ze toen. Nee, nou ja, Wat- we zoeken het eco regiotaal en regiomarketing gaan. Daar hebben we natuurlijk nog net heel Nee. veel hoe zijn. Heel weinig. Nee, maar ik denk sowieso als de reclame maakt op Omroep Friesland, mag ik in het Fries gaan. Ja, Dat vind ik echt zo'n onzin. Dan de eerste helft van die reclames binnen dan in het Nederlands. klopt. Ja. Ik denk van Ja. jongens, waar luistert er naar Omroep Friesland? En dan alleen het dan weer te zijn van de koffies dit kleren of zo, wist je wel? Ja, en dan zo, de rest ja, is in ja, het, ja, in dat is, Nederlands. Kom Ja. onze nieuwe bedden testen bij Ja. Meulen en Baarsma. De koffie is dit kleer. Zei het, ja, Ja. dat is dan, ja. Ja, Ja, ik snap wat je bedoelt, ja. Ja, of dus zo'n reclame van zo'n steen op stoel. Sta op stoel, ja, weet ik wel van, ja. Ja, wissel. Of zo, ja, waar zou je dat nou? zo, Dan denk ja, ik zo, van, ja. zet het dan goed oer, wist wel. Ja, En de wel een reclame is beetje, weer vaak wat gericht op de wat oudere Ja. autolift, traplift of zo, die gaat of zo. Precies. Ja, Ja, dat is keusgebied, ja. ja. Lekker naar boppen. Ja. Ja, ik weet niet wat ze zeggen, maar Tieren Tank en de volgende Ja. keer dan praat ik er verder. Hartstikke leuk. Dankjewel. Succes. Ja, dank je. Ja. Ja, ik ben echt een beatboxer. Pa. Proep. Proem. Poem. Goeie meisken. Waar praat je Friesk? 1, 2. Soms? Van heel. 2. Waar verstaat de Friesk? Dankjewel, Marcel. 1, 2, 3, 4. Oh, de meerderheid verstaat dus Friesk. De meesten die geen Friesk verstaan, komen die dan uit waar komen die bij? Drenthe. Mag ik niet antwoorden? Ja, wel toch? Groningen. Ik heb begrepen met onderzoek van een Sanna de Bretsny, dat kent dat misschien wel, Ja. dat 94% van de Hollanders die kan Friesk verstaan. Als de mensen gewoon langzaam sprutsen wordt zoals ik nou doe. Ik vreeg me eigenlijk al sinds die 10 jaar dat onderzoek uitkwam is waar die 4% is. Maar er zit hier dus blijkbaar zit er in ieder geval in. Doe verstiest ik net, zei dus toch? Maar goed, dan weet ik, had ik in ieder geval in het beeld bij de 4%. Er zit in ieder geval in van die 4%. Nou, next keer dan weet ik, had ik er een keer een beeld bij. Heel fijn. We gaan nou een live podcast opnemen. Dat doen we met... Weet je trouwens waar je zit? Snap ik wel. Nou, dat is wel heel... Dat is net... Nee, maar dat snap ik wel. dat snap je toch? Jawel, ja. Hier zit Eke Volkerts. Ze is gedeputeerde, deputaire van de provincie Friesland. Dus Ian die... Ja, misschien kan je het beter zelf uitlezen. Wat doet een deputaire? Een deputaire is een beetje als de minister van de provincie of de wethouder van een gemeente. Dus dat is het makkelijkst om het uit te lezen. Ja. En deze deputaire doet financiën. Dus ik ga over de middelen van de provincie, dus het geld, de bedrijfsvoering en de Friese taal. Ja. Ja. En als ik aan de gedeputeerden van Drenthe of Groningen uitleg dat ik deze portefeuilles heb, dan zeggen ze, oh, financiën, dat is een pittige. In Friese taal gaat veel meer tijd zitten dan in financiën. Dat is, ja. En in deze podcast wil ik graag gaan bij de deputaire van de provincie Friesland over het gebruik van regiotaal
in marketing? Want toen zei ze, toen komst uit Drenthe, maar spreek je dan ook Drents? Niet per se. Ik woon eigenlijk vlakbij de grens bij Overijssel. Dus ja, bij ons praten we wel redelijk ABN. Oké. En ben je ook in Groningen, maar je spreekt geen Gronings verder of... Ook geen Drents. Neder-Saxisch? Wat is het ook alweer? Neder-Saxisch? Ja, Neder-Saxisch. Ja. Dialect, ja. Ja, maar nou goed. Vind je verder in het Fries? Ik hoop dat je hem een fijne ervaring had. Binnen er trouwens vragen? Schroom dan net om die te stellen. Ik jou de microfoon gewoon Bart, denk ik. Ja. Als je nog een vraag had, dan kan je de microfoon even pakken en dan kan je hem die stellen. Deze positie. Dat mag het, nee. Zo, ja. Hij doet het. Hij doet het? Ja, hij doet het. Ja, nou. Hij doet het. Hij doet het. Het is nu de tweede keer hè, dat we hier wat moeten opnemen binnen Ja. het Friesk. Ja, Ja. klopt. Hoe? Ik zet hem even nog. Ja. Hoe is de vorige keer bevallen? Ja, wel goed. Ja, de belichting, dat vond ik even een dingetje. Maar nee, ik vond het hartstikke leuk. Dat zie je het wel smoek. Ja. De belichting wie zag goed, dat is van show. Ik hoor je wel vaker. Ja, en dan vooral let op een joen inderdaad. Hè, had je al redelijk uitschieten binnen. Maar ja, ik zit je toch weer, dus ik had het wel heel gezellig van. Ja. Ja, ik heb begrepen, de komst nog correct uit Straatsburger wij. Wat wie daar te beleven? Ja, daar ga ik de hele week geweest. Voor het congres van de Council of Europe, heet dat dan, de Raad van Europa. En ik zit in een Nederlandse delegatie die daar zijn inbreng levert, zeg maar. Oh, ja. De hele week is dus gewoon echt puur werk dus. Hè? Dat is geen, Ja. geen snoepreisje of zo. Nee, dat valt al. Ik beziek je wel eens een winkeltje in te doeken links en rechts, maar dat is echt minimaal wat vertiert dat ik daarvoor heb. Maar nee, dat weer versnijdt te doen en die congressen die binnen 2 keer per jaar. Dus op zich valt het ik wel wat aan, maar 2 keer in het jaar komen uit zo'n 40 landen al je meesten bij elkaar om het te hebben over de mensenrechten, over de democratie en over de rechtsstaat in de verschillende landen. Dus ze controleren je ook correct. Dat is het idee. Ja, ik trouw een beetje die microfoon een beetje uit, hè? Een beetje zo, ja. Weet je wel, Lucas? Zo? Ja, zo, ja. Ja? Ja, kent ik wel, ja. Ja? We zijn hier op de Open Agency Night. Ik zei niet, kijk, altijd in die van door verschillende reclamebureaus hier in Ljouwt, die doen dus mij om die Open Agency Night. We hebben mensen die dus zitten bijvoorbeeld, hè, jong talent. Ja, ben je jong talent? Kan je het zo zeggen? Ja, tuurlijk. Nou, mooi. Het spat er al, ja. Het is wat letter op bij jongen natuurlijk, hè. Maar die kennen dus binnen bij verschillende bureaus hier in Ljouwt van, nou ja, wat doen ze daar nou zo? Wie hij hier zijn van, Agoeie, de naam zei het al, in het Friesk. En we willen wat dwam mij, eigenlijk regiotaal in marketing. Is dat iets wat dan echt speelt bij de provincie Friesland? Want gist wordt Friesk. Ja. Is dat iets wat wel eens Voorbij komt? ja, voorbij komt? Zeker, ja. Ja, we hadden er een aparte subsidie voor. Om bedrijven te helpen, wat zij wat op het Fries dwaan willen. Dat ze dan daar financiële stieping bij krijgen kunnen. Ja, want het is uit onderzoek wel bleken dat het voor bedrijven voor de branding, hè, om het dan maar even in het Fries te zeggen. Ja, mooi zijn, ja. Ja, dat wel helpen kan. Omdat Fries en of het Friesland komt oers betrouwbaar, degelijk en mensen die gaan er goed op. Dus dat is een marketinginstrument. Ja. Maar dus een betrouwbare, degelijke taal eigenlijk wel. Nou, de taal die jouwt een gevoel al bij mensen dat de Friezen dan echt betrouwbaar binnen. Omdat, de taal versterkt de identiteit van de Friezen. En Friezen die staan erom bekend dat ze de afspraken nakomen, betrouwbaar binnen. Nou, dat soort. Ja. Is het dan belangrijk voor de provincie dat er inderdaad echt in marketing of in reclame Fries gesproken wordt of Fries gebroekt wordt? Ja, het mes snijdt toen 2 kanten. Want wij hadden wel belang bij dat bedrijven Fries broeken. Omdat hoe zichtbaarder het Fries is, hoe meer het mensen het praten zullen. En dat zit heel bot in de lift. Dat gaat hartstikke goed. En dit soort dingen, dat helpt er heel bot bij. Ja. Ja, want nog HWU's bedrijf is gewoon echt een Frieske naam, jongen. Hè? Dat is eigenlijk best wel uniek, denk ik, binnen de marketing. Zoek het eigenlijk nooit. Is het dan iets was de juist?
Jazeker. Ja, nee, maar ja, dat is... we moeten direct net gek skeren toe doen. Ja, ik ben er heel wiers mee. Dat bedrijven hun Friese identiteit uitdragen. Ik denk dus dat in bepaalde branches echt heel goed voor hun werkje kan. Maar het werkt ook goed van Friesland. Ik hiet er niet straks met Liesbeth Jongbloed dat ik nog hoor. Ze zei van, hey, het is ook echt... Zo wie hij uw bedrijf eigenlijk hier lien ongeveer deze namen, jongen. Daarvoor hier een hele oren namen. Maar dat ik echt wel de tiert eigenlijk, of Fries het echt sabot in de lift, dat we ik denk wel, ik zou even naar mijn compagnon Bart, dat we het echt wel echt onwend waren van, hey, nou geven we echt Fries. Net zien steende dat we echt klanten hadden, gewoon echt in een orenregio om in Greenslaan. Maar die gewoon echt wel sjoggen van, hey, het is iets authentieks. En ja, we hoeven het net meer voor de scam, zeg maar zeggen. Nee. Nou ja, scam is ook wel een heel groot woord, maar in ieder geval dat we wel dat uitdragen kennen. Nou, ik denk wel dat de houding het woord Fries is wel echt verloren. Dat klopt. En ja, wat ik zei, het had een positief imago. Het is net al in het Fries. Hè. Het is ook oren streektaal die wordt populair. Dus juist het weer in streektaalmuziek. Dat had natuurlijk in het verleden ook wel zo best bij begin van bands als normaal. Maar nou juist dat het ik in een naaie muziek niet maken wordt of podcast en dergelijke, dat het ook steeds meer broekt wordt. Net al in het Fries, maar Bigel ik zeg het Neder-Saxisch. We kregen meer de serie Woeste Grond, Bigel Leaks. Die het ook van een pad in Neder-Saxisch. Dat is met die man van Jovik en de Voetbeatles. Van Jovik en de Voetbeatles of die oren? Die Bukkers. Ja, maar ik ben nog van het tiert dat hij Jovik en de Voetbeatles spelen. En dat wij een heel soort naar die optredens te gaan. Maar hij had nou inderdaad een eigen band al heel lang. En dat wat speel je dan met Jovik en de Voetbeatles? Want ik ben ook wel eens West, maar je net het jongen toch toen, of wel? Ja, hij zong ek. En hij wie de derde zanger. Hij is de zoon van Benny Jolink, Gijs Jolink. Ja. En Hendrik Jan Jovink heette die ook. Oh. En dus Hendrik Jan Bukkers. En die zong misschien Traaien. En die hier noemen zoals Brommerskieken. Dat wie van hun onderhouden. Ja. Ja, wel bekend natuurlijk. Ja. Het GT Spoken, ja. Ja, het GT Spoken. Ja, ik had inderdaad, ik ben ook een beetje een optreden West van in Column Zwerg of zo. Volgens mij over kennen. Ik daar lieke maar wat. Ik geloof net dat we het einde van de Janne Helle hebben, maar nou goed, dat hier al je oren reden, maar dat maakt het verder niks. Wat ik al zei, jong talent natuurlijk. Denk je dat het voor Jong Rijn echt wichtig is dat het Fries is, maar broekt wordt? Nou ja, bij bedrijven en bij gelijks. Ja, daar ben ik best van. Zeker dat je zelfs Friestalig binnen al, dan is het noffelijk dat je dat ik op het werk praten kennen. Wat we niet eens kijken al zijn, het komt ook betrouwbaar en heel eigen oer. Het is net alleen voor de Friese zelfs, maar ook voor meestal met orenpatten van Nederland. Die resoneren daar ook wel goed op. Want ik wil, ik zei in die hem wel Liesbeth Jongbloed natuurlijk. Wie in de lijst, ik natuurlijk, daar wist van mij, toen ze geïnstalleerd werden als practor. Ja. Ze zei van, dat we dat 2028 was nou eigenlijk uiteindelijk het doel eigenlijk met het Friesland. Er een soort van lang traject zo van, hey, daar willen we uiteindelijk uitkomen. Ja, we hadden doelen opschreeuwen en de steden die ben er nooit bij douane voor 2051. Dat is de stip op de horizon. 2051? Ja, 2051. Hast je een idee waarom? Nee, geen idee. Dat is heel lang al net. Dat is 100 jaar na Kneppelvreed. Oh, ja. Oké. Ja. Dus daar komt die... Kneppelvrede. Nou, weet je, dat neem ik je hem net kwijt. Oh, je hem dat net weet. Kneppelvrede. Maar dat komt nog. Dat komt nog. Dat komt nog. Hè, die, okay. Maar dus die horizon die staat er. En wat we dan willen is dat het Fries likwaardig is op het Nederlands. Ja. Op alle vlakken. Dat is nou nog net? Er is nog wel wat werk aan de winkel. Ja. We zorgen dat het groeit en het is steeds meer gewoon. Maar we gaan nou wel een been bij te trekken, een voet bij te lopen. Ja, geen idee. Was maar nou even een tosje erbij. Okay. Dus dat is echt een stip op de horizon van 2051. En dan ben je dan met douane om daar al een soort van traject naar u te stippelen van... Nou ja, Bigel zien het onderwijs. Het is nog net helemaal de complete leerlijnen. Wordt wel steeds beter. Dus Elsenien van Pjut tot promovendus is we dan. Die mat in het Fries op squallen te lonen kennen. Maar bijvoorbeeld bij het Hof, bij de Gerechtsbank.
in het Iepenbieren Libben ziekenhuis een dokter. Ja, waarom had je ek in het Fries te lonen kunnen. Ja. Ja, ik ben nooit wat van die, wat ik maar zeggen, wat praktische ding. Hoe zit het nou voor, ik ben natuurlijk uiteindelijk een eigenaar van een bedrijf natuurlijk. Wat hebben we er nou gewoon als bedrijf? Hè? Toen zei je al van, er ben wat subsidies, hè? Maar hoe kunnen we nou steeds bij mij gaan in die stream? Maar we dat gewoon op uw eigen mannenboert, zeg maar zeggen, dwan? Of kunnen we dan ook inderdaad een klapje bij de provincie? Nou, ik zou net bij de provincie een klapje. We hadden zelfs ook een soort kennis en kunde in een huis. Maar bij de AFOK is er een speciaal meewerker die het bedrijf helpt. Om te zien van, hey, wat voor bedrijf haast. Wat zou erbij passen qua uitringen. Dus bijvoorbeeld, en dat is natuurlijk wel een inkopperke, maar bij gelijks in restaurants. Maar meertalige placemats. Ja, mensen vinden het dan mooi als ze ergens op vakantie zijn. Om dan ik te zien van, ik ben hier in een gebied wat tweetalig is. Dat jouwt een extra dimensie van een beleving als het hier in Friesland om te worden. Nee, maar het is echt zo. En mensen vinden het oprecht mooi. En hetzelfde geldt voor andere bedrijven die het bij gelijk in het CS-verlening zitten, die bij mensen moeten vliegen komen. Ja, hoe mooi is het als die klanten ook in hun eigen taal betalen kist. Ja, maar gaat het dan echt om yield in die zin, omdat het investeren dat dan steeds maar dingen gebeuren? Of wat voor onjager kan je eigenlijk inzetten? Hoe bedoel je dat? Nou ja, je had het eigenlijk zo, en of het mensen geen idee hoe yield natuurlijk geen subsidie, iedere subsidie. Of... Ja, nee, maar dat ben ik helemaal mee niet eens. Die subsidie is meer om misschien de beheining van yield voor te helpen. Ik denk net dat het er heel bot in zit. Het is heestens een stimulering van een goed idee. Hè? Dus als zij van, nou, ik wil in de branding van mijn bedrijf ook graag meer Fries trofieren. Dan kun je er hulpmiddelen bij krijgen. Maar we zorgen ook dat er ben ik een soort bedrijven die zeggen, ja, maar die per euro, dat is het net. Ik moet meer mijn informatie helpen worden van hoe kan ik dit nou toekomst pakken. Ja. Binnen ik nog vragen hier in de zaal, heren? Van de toehoorders? Net al uit de gelijk inderdaad. Ben er ook nog vragen? Zijn er vragen? Toch misschien wel zeggen, zo van wat hij met krijgt al een kwartier al, maar kon je het een beetje verstaan? En toch, de commissaris die zei toen ik wel eens, het is ook geen Chinees. Het is net dat het echt... Zei de commissaris dat? Ja. Okay. Nee, maar omdat was Fries en ik wil heel snel omschakelen. Je had het, als we denken dat mensen het net verstaan, wils een heel soort Kim McNamara volgje, denk ik. En en als je ook hoort wat helpen, dan kan het langer wol in het Fries dan net. Ja. Want ja, dat is nog juist de persoon om dat te vregen, maar ben er echt tips die ja, kerst een soort van het bedrijfsleven van hey, doe dit als bedrijf, want dit is goed voor het Fries. Zij is natuurlijk al een tweetalige menukaart. Nou hebben we hier op zich weinig menukaarten hier, dus die kennen we helaas. Nou ja, we zo'n in opdracht van een klant natuurlijk een menukaart meidje kennen en misschien in hun sezen kennen van, goh, misschien was het tweetalig dwaan, want dan kregen we nog patiënten van de provincie. Maar wat zou je nou als bedrijf nou? Ja, daarom. Ja, waarom? Nou ja, ik zei ze. We willen erom meidwaan. We willen graag dat. Maar er was een marketingbedrijf, hè? Ja. En nou wie er lessen wie ergens in Holland en was dat juist is dat meestal de reclames die het voor een pad met een dialect of met het Fries uitviert binnen, nou heel goed herinneren je kennen. En dus de reclame, maar het kind net. Nou ja, hij komt dus al je de straat uit, maar mensen weten hem dan wel. Ja. En dus het kind, ja, ik ben geen marketeer, maar ik kan me indenken dat ik in die branche juist krijgt dat hekje wezen kind met mensen denken van, dat is weer echt die. En ik is op een andere manier uitblinken in een vrouw die het volgens mij heel snel en dynamisch is. En ja, er wordt correct even dat beetje oorsjaan aan die klanten. En ik denk echt dat mij het Fries kent. Ja, doe hinst natuurlijk op die ene commercial. Dat is eigenlijk wel een van de bekendste natuurlijk van Sonnema Berenburg volgens mij. Van het Kennet, denk ik, hè? Ja. Dus dat is toch ergens dan een soort van free, maar hing natuurlijk van het product natuurlijk al. Hè? Als je een product had, was het maar echt die Friese identiteit uitstralen was, dat Sonnema eigenlijk echt wel gebroek van meidje wil. Dat hij daar echt gebroek van maken had natuurlijk.
Ja, klopt. Maar ik denk dat het net alleen van Friese bedrijven is. Ik kan me wel voorstellen dat dat hekje het makkelijkst is. Maar dus hoe ik hetzelfde doen kunnen voor een bedrijf wat een heel achterhoeks imago opbouwen wil. Of, ja. Ja, zo, dat is echt meer echt een regiotaal. Ja. In het algemeen. In principe hebben we een regiotaal in de marketing. Want natuurlijk net per se zeggen dat alleen goed Fries gaat natuurlijk. Nee, zeker voor een marketingbedrijf. Dus is het wellicht ik zaken in Greensland aan. Als juist dat TikTok Tamo, die timmert ik stevig onder waar je misschien Grenzer Utingen is maar. En dat en ja, ik geloof dat hij oorspronkelijk echt een bedrijf in hier is, omdat hij juist voor dat Grenzers die slag meidje voor dat bedrijf, die wonen zich daar heel graag om verbinden. Nou ja, dan ga je een boppenslag. Denk je dat we TikTok Town bevechten moeten? Ja. Ja, daar mag je wel eens een stevig zin doen. Dus ik vind dit wel een oproep om misschien de Friese vlaggen om daar eens wat een battle mee om te gaan of zo. Johannes van der Peet. Ja. Zit op mijn radar, hè? Ja, hè? Ja, gelukkig. Ja, want hij gaat ze nou en dan wel eens wat oer de grens. Ja, en ik vond me praat hij normaal. Als ik gewoon normaal praat er van me echt gewoon Hollands. Ja. Het is een typetje. En zijn vrouw is Fries, hè? Oh ja? Ja, zijn vrouw is Fries. Ja, Kan er best ook komen. Ja, inderdaad, ja. Nee, vond ik wel... Hij had uiteindelijk zijn opleiding genoten hier in Ljout, hè? In de popacademie hier. Had er DNF's mee. Dus en dan Nosa. Ja, het is wel een beetje schiet in je eigen nest. Hè? Dat is een beetje het idee eigenlijk. Een beetje. Ja. Ik denk dat ik vroeger wat zink aan ben. Want net als mij... ik ben hier vroeger op een nieuwe scrounge en er was zo'n ja, hoe noem je zo'n pand? Ik zeg een crackpand, maar een anti-kraak weer. Dat weet je. Ik denk een crackpand, maar een anti-kraak. En daar kwam volgens mij volgens mij zijn maat. Was zijn maat hier dan verkering volgens mij? Met de dochter van Albert Jensma. Is die Albert Jensma van Omroep? Ja. Die hier een dochter en die hier dan een vriend. En die vriend, die hier weer een vriend. En die vormde een band met elkaar, The Given Horse. En daar weer Johannes van der Peet, TikTok Tammo, weer er onderdeel van. Dus ik denk dat ik wel heel vaak chink aan ben. Maar dat ik toen nog net de Friese vlogger wie en hier nog net TikTok Tammo. Maar dat we misschien wel eens een keer in de kuiergong in elkaar huis zijn. Ja. Ja. Maar ik vind die geheugen wel vrij stevig als dit al je nou reproduceren kist. Want dan, ja, nou, ik ben sinds het begin dat je stopt met drinken. Oh. Ik had idee een putterding waar we omkomen. Kent iedereen horen? Stop. Zet me voort. Goed zo. Zo luister ik gelijk. Ik ga hem correct hier, jongen. Ja, hoor me op, want er komen dingen naar boven. Hey, dit je misschien aan de ene kant soms net witte wollen, maar... Het is wel Fries wie ik. Sompen. Ja, dus hoe smaakt het er? Ja, lekker. Ja. Ik had ze hem nou opgestuurd omdat ik er wat reclame voor maakte. Ze moest dat hak nog nooit dienen. Dus dat is toen nog drinks. Dus eigenlijk de eerste reclame die er voor maken wordt. Sompen. viel die als een sompen? Nee, ik weet het. Ik weet even precies wat... Het is lekker. Het is lekkerder dan dat ik van een sompen dacht hier. Ja, sompen denk ik. Dat ligt gewoon een lekker biertje. Nee, daarom. Nee. Dus daar valt het alles staan. Ja. Wat denk je wel om bij sompen? Is het Fries? Wordt überhaupt sompen? Dan is dat wierd of zo? Ja, sompen. toch? Ja, sompen. Ik ben sompen wierd. Ja. Ja, nou ja, het is wel wierd. Hoe smaakt het? Ja, nee, lekker. Ja, het is een licht biertje. Een beetje reclame, het maatje van biermerk. Nee, het is lekker. Ja. Oké. Het is ook al wat letter op een jong zelfs, hè? Ja. Doe best nou een weekend naar Straatsburg geweest, of hast een weekend? Ja. Hast dan morgen vrij, of is het dan zo van, ik gelijk weer morgen weer verder? Ik ga morgen om jou wachten de volgende afspraak. Ja. Serieus? Ja. Waarom saboteert? Nou, het is ook een ontbijtafspraak. Een moasbrochtje peteer. Hadden we hem echt heel gay Fries, maar het is wel een moasbrochtje peteer. Ja. Een moasbrochtje peteer. Vind ik wel mooi niet voor een Fries dictaatzoeksezen, maar goed, daar gaan we het verder net door. Ze zeggen wel eens van bestuurders van, nou, dat ben zakkenvullers. Maar is dan zo, dat doe best gewoon keihard om het werk, ga ik wat er. Nou, ja, het is wel het werkje. Ja, hoeveel uren werkst je in de week dan? Nou, ik denk dat ik de 80 uren wil hebben. Ja. 80 uren? Ja, mijn leeswerkers zijn erbij. Is het wel, ja. Is het dan leuk om te doen? Het wisselt wel heel bot aan, dus het viel net altijd. Nee, oké. Maar,
Nou, 80 woorden. Ja, ik weet niet dat ik ook... Ik ga het zelf denk ik net, gelukkig net. Want dat was ook voor me helemaal gek. Zoals het net wel 80 woorden naar goeie? 80 woorden nou in een week? Ja? Hing het ervan af wat je kreeg dwam had. Maar als dwam had wat ik nodig doe. En dat ik nog een keer 40 woorden erbij bies, ik maar zeggen, dan week. Dan ik vind me helemaal gek. Ah ja, maar er zitten soorten woorden in die, hè? Ja, dat is ook ja. Nee. Ben je nou meestal met vragen? Of ben je inmiddels helemaal... Want ik zie je het Berenburgje dronken, hè? Dus ik weet niet hoe het je gaat. Maar ben er nog vragen hier van het publiek? Alsjeblieft, doe even. Ik zou die nog maar even hoor. Nee, geen vraag? Het favoriete Frieske woord. Oh, dat wil ik aan je weten. Wat is je favoriete Frieske woord? Zeg net het biermerk, want dan gaan wij echt reclame. Nee, dat is no sompen, nee. Ja, ik vind verelen vind ik wel een heel mooi woord. Verelen, verliefd. Iedereen hier in je vereel in de zaal. Ja, wat goed. Ja. Ja, nou, ik stek hem gewoon in de lof. Jongens, het mij hier maar heel vooruit komen, hè. Het is 2026, je mij nog eerlijk vooruit komen dat je verelen bent. Ja. Ja. Ja? Nou? Oh, ja, nee, dan net. Nee, dan net. Ja. Ja, heel mooi Fries woord, verelen. Dus mocht ooit nog een keer verelen wijzen op je, dan kun je zeggen, ik ben vereel op die. Ja. Dank je dat. Hast u nog vragen? Bart die... Oh, ik sla heel haast die microfoon voor de moelenwij. Ik ga nog een vraag aan Eek Volkert. Hoe best je zou inrollen? Want dit is toch wel een functie dat is net gewoon zei van nou ik solliciteer even en ik ben je. Nee, dat klopt. Het moest stemd worden, zeg maar. Maar dat had ik net in die in. De BBB, die wie heel groot worden en die hier een tweede deputaire nodig. Want die hier zou volle zitten dat ze net 1 maar 2 leveren mochten van het bestuur. En die tweede, die hier ze nog net op een lijst. En toen had Femke Wiersma me bellen of ik dat mij haar dwaanboer. En dat is van 4 hier, hè, dus tot de volgende verkiezingen. Dus daar ben ik er hier al. Ja, echt per ongeluk. Ja. Ja, oeps. Ja. Ik had er wel lang over nagedacht, hè. Dus het is net zo dat het hoe hier achter hier gaan is. Maar ik vond het wel sowieso eervol. Maar het liep mij fantastisch om van Friesland ontslag te gaan. En dat is ik nog steeds echt hartstikke leuk. En wat ik er al je van leerd heb intussen en wat er al je bij komt zien, dat is wel echt heel leuk. Ja. En hoe zit het water uit die fjouwerieën voor jou? Ja, na die fjouwerieën, dan is het vanzelfs sowieso de kiezer is ontzet. Hè, dus die beslist dan wat er gebeuren gaat. Als dat dan net terug gaat. Hè, dus ik bedoel, de BBB wil heel groot worden. Dus ik denk net dat we... Nou, de marketing... Nee, sorry. Liek het me niks. Liek het me echt verschrikkelijk. Ja, nee, dat is echt mijn ding net. Nee, denk ik net. Denk zo dat ik dat... Nee, dat kun je gewoon als projectmanager of zo, ik noem maar iets. En wat doe je dan als projectmanager in de marketing? Nou ja, dan had ze contact met klanten alweer en dan regelt ze dat ze de producten kregen net zo'n vrij. Ik niet zo'n dealer dit, maar nee, dat is een dealer best, maar dan niet horen dan mijn marketingproduct. Ja. Oké. Lekker simpel uitlezen. Haast mij dan net helemaal goed zoeken, maar misschien het talent... Dit is net een sterke pitch, hè? Dit is net een sterke pitch. Nee, dit komt net helemaal uit de verf. Directeur, misschien mede-eigenaar van Aguille bijvoorbeeld, hè? Dat die zelfs dan inkepers en dan hebben we bij z'n allen een BV gezellig. Nou, heel eerlijk, ik heb wel een plan B. En dat is... plan BBB? Nee, plan C dan, inderdaad. Dan ga ik een paar maanden niet boeteloon om met te melken. Ja, Brazilië zit ik om te denken. Dus even een paar maanden onder de radar en dan kom ik daarna bij mijn als gewoon eken en dan is alles weer clear. Ja. Melken, kan je melken? Ja, daar ga ik een heel soort nog doen. Ja. Ik snap net hoe dat nog leuker was. Ik kan een projectmanager bij Aguille, maar clear. Misschien maar toch wat doen die marketing doen, want dat lijkt mij nog steeds leuker dan projectmanager bij Aguille. Wat zeker, wat maakt dat melken nou zo leuk dat het projectmanager verslaat? Ja, nou dat is. Ik vind dat echt fantastisch om te doen en ik doe het nou eigenlijk net meer en ik mis het ook wel heel bot. Dus dat zou ik wel heel graag willen. Ja. En Nieuw-Zeeland, Hakmolken, Canada, dus meer wat de West-Europese landen. En, de hele wereld door te melken, daar komt u dan eigenlijk op deel. Nou, ik hoef net de hele wereld door te melken, want het is net oerlijk goed
regel ik. Hoe ik net in Afrika onder in een kote hingen of zo. Maar een mooi bedrijf in Brazilië, die het mij wel heel mooi. Ja. Oh, bijzonder. Zoiets. En misschien dan om aan te sluiten, hast u misschien nog een goede tip of goede tips voor het jonge talent wat hier manmachtig hier onrennen kan is op de Open Agency Night. Hast u nog iets in harren te sissen? Nou ja, op zich wel. Ja, ik geef mij hier op een vizier de dingen om die tot die paard komen. Want dit hier ik heb nooit dacht. Het had hele leuke kant, het had ik minder leuke kant. Het is een soort werking, maar het is wel heel bijzonder om te doen. En dit is alleen maar gebeurd om alle oren dingen die ik daarvoor die heb. Werd ik een beetje, ja, maar samen wat instap ben. En ja, eigenlijk vanuit het melken uiteindelijk is dit het worden. En het is gewoon heel leuk als je wat onbevangen een uitdaging en als het niks is, nou, dan kiest altijd een stapje. Dus de tip is eigenlijk wees onbevangen. Ja. Onbevangen, onbevreesd. Je is werkje bij een reclamebureau of zo. Wees een Fries praten. Hé? Nou, bijvoorbeeld. Ja, een beetje boeten de comfortzone. Ja. Stappen boeten in de comfortzone. Ja. Geers bij een bedrijf werken wees totaal niet investeert. Ja. Nou ja, maar serieus, het is wel dingen die dat ze in de grenzen onderdrukken. Die trouwen de grenzen ik wel wat verder voort. Dus, het is vaak woord, ze zeggen nou, op de raakvlakken van elkaar gebeuren vaak de interessantste dingen. Hè? Het wetter, het laanrekken, dat zijn vaak de interessantste dingen bijvoorbeeld. Filosofisch. Maar kan het ik is geen video's op YouTube daarover? het is al je wat een cliché, maar het is wel echt wie. Dus er gebeuren wel de leukste dingen. En vooral net denken in hakjes. Ik had zelf toerisme die nou. En ook best nog melken. Ja. Het is Ja, maar als je dingen maar leuk vindt en de vergeen, dan echt leuk. Er is vol leuke dingen te doen. Zelfs projectleider bij marketingbedrijf Agoeie een keer verrassend leuk best, want volgens mij is het wel echt een heel leuk team hier. Dus, want ik zit je nou voor de tweede keer. Het werk is helemaal je maar zeggen, maar de meeste wel leuk. Maar volgens mij wederom vreselijke belachting, maar goed, dat geeft een zin. Dus, het werk is hier echt net om te zien, net om te doen, maar dat is het net, de meeste ben ons zo leuk. Daar belooft voor hingen. Ja, het is. Nee, dat zei ik net. De belachting is. De belachting is verrekte slecht. Ja, dus zeg je goed, maar de belachting is min. Peter echt. die begint in één keer op te leven. Ik weet dat die werkt direct namelijk. Oké. Die steekt oké. Tegen dank voor die komst. Graag gedaan. Hier naar de Open Agency Night. Dit is een speciale uitsturing. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. En nog een hele fijne Jonne en een hele fijne Maasbrugje peteer. Ja, dankjewel. Dankjewel.